Vijf hulzen werden zondagavond gevonden in de Nijmeegse wijk Tolhuis. Dat duidt op een schietpartij, maar de politie heeft dat nog niet bevestigd. Die politie werd om 10 uur opgeroepen om met spoed naar de 52e straat te komen. De mogelijke daders waren toen al gevlucht. Een klein half uur later kwam een melding van een autobrand in Kwakkenberg. Het zou goed kunnen dat het om de vluchtauto gaat, maar dat is nog niet zeker. De brandweer ging blussen, maar kon niet voorkomen dat de auto helemaal uitbrandde. Er is niets bekend over eventuele slachtoffers, maar er was in elk geval geen ambulance bij.